Hartelijk welkom. Heb je nog een nieuwe leerflits over een basisbegrip van kunstmatige intelligentie? Webscraping. Webscraping is het gebruik van software om informatie van webpagina's eraf te halen en volgens te gebruiken, te analyseren en om te trainen. Er zijn veel discussies over webscraping. Moet je daar toestemming voor hebben? Gebeurt het automatisch of gebeurt het geheim? Is dat bij Wikipedia gebeurd? Waar wordt de data vandaan gehaald? Nou, wat we in ieder geval weten is dat er software bestaat die aan webscraping doet. Dus die websites langs gaat en de data analyseert om vervolgens weer te gaan trainen. Webscraping, een belangrijke term. Hartelijk bedankt voor het kijken, ook namens mij, en blijf investeren in kennis rondom kunstmatige intelligentie.